Ok, bom menino, minha mas. Ave junto conosco em estúdio ave tarde e à noite na Holanda. Nós somente contentes, mas é um prazer minha mas de por estar de um bom lugar caminho de botar. E assim nós vamos conseguir desenvolver o tópico que nós está bem tá desenvolvendo, qual nós está papeando de história da Igreja de Deus. Então, espera que a explicação não porta compreendível, se não está assim, sempre bota livre para mandar um comentário não about o vídeo que nos acaba e nós só que sai contestar e se tem alguma pergunta não. E onde nós dentro nós tem Yasmin também, que está que vai traduzir na holandês. Nós temos também a bom menina, nos televidentes, na tarde e à noite. Ja, nou, ik zal het maar gelijk in het Nederlands doen. Goedenavond, ik daar voor jullie in Nederland, vanaf Curaçao, goedemiddag. En ik ben ook hartstikke blij dat we weer op de Sabbat eigenlijk het woord van God mag gaan doorgronden, zoals het woord zelf zegt. Ok, nós também continuar, agora o último vez nós estava em quiz, estava top interessante, caminha sempre nós está ter uma maneira de samenvatting. Vorige week hadden we de quiz, een soort samenvatting, vragen en antwoorden. Jullie weten nog, en het was heel goed. Jullie hebben het allemaal heel goed gedaan. En nós te continuar. Pessoal, já prometo que nós temos quiz, nós sabemos que nós temos mais luz, riba é dois grupos não, que nós começamos a mencionar na papel over de naam assim. En vandaag gaan we door op de twee groepen dat we vorige keer hebben behandeld. Weet je nog, Kain en Abel. En de twee groepen die we ontstaan in het wereld, wat God ook naar kijkt. Juist, amen. En Rofali, je had vorige keer ook aangegeven dat we gaan nu echt verdiepen in de specifieke punten of eigenschappen van deze twee groepen. Juist. Zodat je het gewoon herkent. Correcto. Dus maar nós mencionar a base de história, nós passa den com a igreja na Azur, den tempo. Dus aan de hand van de geschiedenis zijn we door de tijd heen gegaan, zodat je kan weten hoe deze twee groepen zijn ontstaan. Nós mencionar a Presbyterian Church, nós mencionar Luterano, Calvinismo. We hebben Britannia Church genoemd, Calvinistische kerken en noem maar op. Per tour igreja também cai de de grupo na. Maar alle gemeenten vallen in één van deze groepen. Nós mencionar nome não para motivo de história. We hebben de namen genoemd omdat ze in de geschiedenis zitten. Per conscientemente nós saco den dois grupos na aqui igreja não estou ubicada na mes. Maar we weten dat deze gemeenten zich bevinden in één van deze twee groepen. E tá pensando interessante para nós saber que diferenciar é dois grupos não for de outro. Daarom is het heel erg belangrijk om te weten wat is het verschil van deze twee groepen. In realidade tá que Deus tem grupo. Want we weten al dat de waarheid is dat God heeft maar één groep. E nós também que o inimigo também tem grupo. En we weten ook dat onze tegenstander ook één groep heeft. Aqui que te diferenciar voor de outro. En wat is de verschillen van elkaar? We gaan vandaag kijken. Se nós também trata o para nós o que é a diferença entre os dois grupos não que nós mencionar. Ja. Vamos começar com o texto de Gênesis 3, versículo 15. Oké, we gaan naar Genesis 3, 15. Juist. Agora que nos textos está ali bonita, é parte boa, vou me ler esse texto está ali net e bom na hora estou vai botar slideshow mesora. Era vou por mim se ler about também. Onder aan de scherm kan je zien dat de tekst ook zichtbaar is, dus je hoeft het zelf niet echt snel te gaan zoeken, maar je kan het meelezen. Sim. Então bisa, ilo me pone en amistad entre Abo e Emue e entre Bosimia e Susimia. Elo herida boca bes e Abo le herida su hilchi di pia. En ik zal het vanuit de NBG 51 vertaling lezen in het Nederlands. Zeg het zo. En ik zal vijandschap zetten tussen u en de vrouw. En tussen uw zaad en haar zaad. Dit zal u de kop vermosselen en gij zult de hiel vermosselen. Kijk, maar dan merk dos diferenças, dos grupos Deus as definir aqui. Hier zie je al dat God twee groepen onderscheidt.
Aqui na momento que pica adrenta, Hier is het moment dat de zonde is binnengekomen. aqui na Deus papiando e Adam com Eva com a peca, Hier praat God tegen Adam en Eva die eigenlijk gezondigd heeft. ela dirige su mes na colebra. En heeft zichzelf de slang in beeld gezet. Pero es lang, quem het representa? En wie stelt de slang zich voor? Diablo. Que men, ela dirige su mes para Satanás, para diablo hoor, ela bise. Ja, dus God richt zich nu naar de slang toe, No papiano ne colebra, dus naar pero de duivel. sun trans de colebra quatro diablo. Nu richt God niet naar de slang, maar naar de persoon achter de slang, wat de duivel is. Eta bisa ilo me pone enemistad entre abo e emue. Hij zegt, ik zet vijandschap tussen u en de vrouw. Agora nós aí estudo acaba anteriormente nossa mira como é de profecia de representar e pueblo de Deus of igreja de Deus. We hebben, hebben al eerder eigenlijk gesproken dat, sorry? Que men over die dois grupos não. Aha. We hebben eerder gesproken over deze twee groepen. But caminho ela diz que isso mês entre abo e emue não sabia se representar e igreja de Deus. En de vrouw, weten we dat ze representeert of stelt zich voor de kerk van God. E botar em Instagram text dan Oseas 2:19 te 20. En je ziet dit in Hosea 2, Me diz mencionar, vou buscar depois. 2:19, Hosea 20, 2 Korinthe 11:2, Ezekiel 23:4 en Johannes 12:15. Que men po buscar nan tranquilo, para mira eore e com Deus está uma maneira poético de representar buta su pueblo como é. Eigenlijk kunnen we die slide van die tekst even opzetten als we willen opschrijven. No, pero okay. Ja, want dan gaat het misschien te snel. Okay, eu estive a botar riba Ja, sim, botar mira aqui não. ja. De tekst dan ons mencionar. Kunnen jullie even de teksten opschrijven? Deze tekst praat over wat het vrouw betekent, hè? Juist. Que te representar e pueblo de Deus of igreja de Deus. Wat stelt zich voor de volk van God of het gemeente van God. Antore bota compreender é lo que ela bisa den Genesis 3:5. En dan begrijp je waar de tekst van Genesis 3:15 over spreekt. Que ela bota enemistad entre abo, que men entre diablo, e emue, qual está representar igreja. Dat hij de vijandschap heeft gezet tussen u en de vrouw, die eigenlijk de kerk van God vertegenwoordigt. Eta bisa entre vos e minha, Isusimia. Dus hij zegt ook tussen uw zaad en haar zaad. que men tem descendente, tem grupo, tem parente seguir. Então bisa e vos e minha. En daarom zegt hij, en de tekst zegt ook uw zaad en haar zaad. Juist. Que men Dus verschil grande er que is een geslacht, een zaad die volgt. Correcto. Esse que bisa, elo herida boca bes, En de tekst zegt verder, en die zal uw kop vermorzelen e abolo herida su ilchi di pia. en gij zult de hiel vermorzelen. Wat betekent die laatste stukje van dit? Elo herida su ilchi di pia. Ja, en Kem- de kop vermorzelen. Wie Kem gaat de het kop Amerikaan? vermorzelen? Wie zult de hiel? Sim, bota mira que não, então bisabo entre vos e minha quatro e diabo com su grupo Dus e die zaad van de duivel en de zaad van God. Jesus com su descendiente com su simia. Mhm. Que meta bisa, elo herida que men Jesus, que tem e su descendiente, su naval que não. Dus Jezus met de kerk of de volk die Jezus volgt, ja, Lo herida boca bes, que men, zal het kop van de slang verwonden. sim, e fim, e costa que Jesus já derrotar diabo de cruz de Calvário. En het feit is dat Jezus eigenlijk de duivel heeft al overwonnen op Que de men, kruis. correcto, que men, ela herida sua cabeça, que men, ela Dus de kop van de slang is eigenlijk herida al, mortal. ja, is al gewond geraakt. E abolo herida su ilchi di pia. En jij zal de hiel vermorzelen. Ou seja, Jesus a sofre na clave na cruz, na bora, su pia bora, su man su costia,
Que me Dus Jezus ela en heeft rida. eigenlijk ja, geleden. Want ze hebben zijn handen, zijn voeten met spijkers gespijkerd. Dus Jezus heeft ook is ook gewond geraakt. Juist. Sei que mostra que ela Jesus lo aguardo erida. Dus dit zegt de tekst ook, dus de laatste stukje. Dus Juist. zegt de tekst ook van Jezus zal ook gewond raken. Pero herida die be cabecita mortal. Maar het wond op het hoofd van de slang is de dodelijke wond. Que me motamere kinang den Genesis 3:5 Dus in Genesis 3:15, aqui nan caminda Jesus, Dios e caminda picao adrenta. dus waar de zonde is binnengekomen, Dios a papia está aqui mirando para futuro. heeft God dit eigenlijk gesproken, kijken naar de toekomst toe. Que me ya cabe está aqui tá esperança para nós que seguidor de Jesus. Dit is een hoop voor ons die eigenlijk Jezus volgen. Que nós lo vai triunfar. Dus dat wij zullen overwinnen. Basta nos que den bouw de guiança de Als Jesus. we wel onder de mantel van God blijven. Pastor não tem neutral. Want er is geen tussenweg, Dat- er is geen middenweg. Juist, dois grupos tem. Er is maar twee wegen. Se bota, De brede en de smalle. juist, se bota esse minha de diabo, Of je bent de zaad van de duivel, ou desse minha de Jesus. of je bent de zaad van God. Então nós temos que escolher em qual grupo nós lo que tá. Dus de keuzes is aan jullie. Pero Aan Dios, ons. juist. Pero Dios tá larga assim para nós reconhecer, para nós saber que tá seu grupo, que com seu grupo tá. Maar God laat wel aantekeningen achter, kenmerken achter, zodat je weet welke groep is voor hem. Então inang para o escolher. En zo kan je makkelijk kiezen. Tá pensando me de informação Daarom heb je informatie nodig, para o escolher corretamente. zodat je bewust kan kiezen. E Mari para nós Correto, começar nós a oração. Se nós está a oração, nós está na entusiasmar para nós desarrollar o tema, nós a lubida parte da oração. Dit is de voor. Juist. Essa aqui é a introdução. Vamos estar bem treinar em GMS. Vamos estar bem. Juist. Bem a oração, mas agora bom. O Espírito Santo tem que nos compreender e verdade tam bíblico. De Heilige Geest moet ons helpen begrijpen de geheimenissen van de Bijbel. A menina Yasmin não tem nada para convencer. Ik en Valik vinden jou niet Para overtuigen. overtuigen, dank je. Juist. Tem sim. Pero nós, a mim te constrói mesmo com um stock, simplesmente assim, nada outro. We zijn samen een arbeidsstok. Juist, que man, tá com a Bíblia tá escrita, que é o que nós está mostrar o que tá para escrever. Ja. We Que man, lá nós a oração para Deus guiar nós de é o que tá vai seguir. Nós daria essa tata Deus ao etar, nós agradecemos dia mais para o amor que o tem para ele. E nós agradecemos para a palavra que vai lá atrás que vi, para nós estudar essa aqui, conhecer a vontade e para nós buscar na dentro. Tá com nós, tá cá televidente, escutando nós ao tarde, à noite na Holanda, bendicionando a caminho tá e permitir, Senhor, que tudo que nós traz ao tarde pode ser compreendível e o Espírito Santo por baixo está aqui e planteia dentro do coração. Queda conosco, tá vai trazer a hora que também nós está por nós mesmos disponível de momento, abusa nós de maneira que abusa supor. Queda conosco, nossa oração, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amen, amen. Sim. Vali, Aha. ik heb een vraagje. Ik denk jullie ook, hè? Vorige keer we hadden het over van, we hebben het over 2 groepen. We hebben ook, er was een kenmerk, een hele duidelijke kenmerk, dat in Openbaring konden we lezen over van, dat de kenmerk dat er citeert die zaad van God, geen die volk die God volgen, dat je kan merken, zijn degenen die de 10 geboden behouden en de getuigenissen van Jezus hebben. En we hebben ook gezien, de getuigenis van Jezus is de geest de profetie. Juist. Maar nu zeg je, er zijn er meer. Correcto. Oh, nou ben ik heel erg benieuwd. Juist. Kaya nós tá by de ginang, pa sombra, é top importante. É base maneira de esmina bisawore. Tá é vai na lei e na testemunho. Que me sei tá hoop importante de base. Ja. Dus naar de wet en de getuigenis. Dus de 10 geboden, wat is de wet van God? De 10 geboden. Juist. En de getuigenis van Jezus, wat is de geest der profetie? Juist. E guarda bom. Ora nós sua revelação 12 tá que bom, para nós que da cor de 7 de highlight trobe. Als we Openbaring 12 gaan bestuderen,
nós estudamos acaba eigenlijk. Ja. Pero me que highlight essa aqui. Gaat Fali even ja, wat benadrukken? Ja, para nós comandar essa aqui na versículo 17 da para acaba riba é screen. Oh, oké. E também se é dragão tava furioso riba emoe. E a baia passa guerra com o resto de seus descendentes não. Quem de guarda mandamento não de Deus e tem o testemunho de Jesus Cristo. Que men, me laga Yasmin chega na G. Revelação 12, versículo 17. Ja. Oh, dat vind ik wel leuk. Lieve kan het staat niet op de tekst. En de draak werd toornig op de vrouw en ging heen om oorlog te voeren tegen de overigen van haar nageslacht, die de geboorte van God bewaren en het getuigenis van Jezus hebben. En hij bleef staan. Oh, ja, en dat is. Sim, que men, lo que nós temos para que tribo de sabo é dragão. Nós agora nós não me diz recapitular tique Revelação 12. Aqui na nossa mira é moeda riba é luna. Hebben we dat plaatje nog? Het moet je buscar aqui, pero nós diz me gewoon samen. Dus de vrouw op de maan. Weten jullie dat nog? Que men bota mira é nossa bisa é moeda apresentar é pueblo de Deus. Dus de vrouw op de maan, die is de gemeente die God representeert op aarde. Que men ora diabo representar é dragão a para matar Jesus. Dus op de moment dat de duivel als in de draakvorm klaar stond om de kerk, om Jezus eigenlijk te verslonden. E não logra a pessoa também sabe Jesus, Jesus para eu, mas que ela mata eu não mata Jesus. Herodes, van Herodes. Heeft hij niet gelukt, omdat God heeft Jezus gespaard. Juist. E ora la mira que não logra o matamento de Yunang. Op het moment dat hij heeft gezien dat net als in de geschiedenis Herodes moest alle baby's doden, maar op het moment dat de duivel niet heeft gezien dat hij dat niet heeft geslaagd. E de oké, ora la mata sobre a cruz de Calvário de yes, mas magana aqui. Op het moment toen dat ze Jezus hebben gekruist, toen dacht hij van ja, ik heb toch overwonnen. Pero eso resulta que mensen plannen fracassar. Dus na 3 dagen dat Jezus is weer opgestaan, is die plan van de duivel vernietigd. Sinsa ela cumple zonder te weten dat hij eigenlijk ela firma no salvação door matar Jesus. In de reddingplan, alles viel in de reddingplan. Juist. Que men, pa mira, que ora la mira que não logra matar sobre a cruz de Calvário. Op het moment dat hij besefte dat het is niet gelukt. Ela vira furioso. Dat hij Jezus heeft overwonnen op de kruis, is hij vuurtoornig geworden. Daarom zegt de tekst ook. Ela vai se guerra contra mulher que representa o pueblo de Deus, a igreja de Deus. Hij ging oorlog voeren tegen de nageslachten van God. E que passa? Volk van God. Então, aqui na Bíblia especifica para você que ponto é descendente de Jesus, é grupo de Deus tem. En hier komt heel duidelijk naar voren. Wat zijn de kenmerken van Gods volk? Então, isso que tu guarda é mandamento de Deus. Dat degene, de volk die de 10 geboden bewaart. E tem testemunho de Jesus Cristo. En die het getuigenis van Jezus hebben. Assim, nós expliquei que rapidinho para nós que de acordo sei. Hebben we die eigenlijk al uitgelegd wat betekent de getuigenis van Jezus hebben? Que menta eita diabo su make punt. Dat is eigenlijk zijn zijn doel, hè? Zijn punt. Riba é grupo E. Sim. Op die groep. Que men oro bij de historia. Dus als je in de geschiedenis gaat kijken. Botin que bewa minha igreja com ela surge. Moet je gaan kijken, mijn gemeente, hoe is die ontstaan? Para sombra, é mesmo tem uma história que guarda perseguidor de diabo. Want de gemeente moet een geschiedenis hebben die van een achtervolgende geschiedenis, laat zo zeggen. Pas esse Bijbel da bisa. Want dat is wat de Bijbel zegt. Que é inimigo diabo vai se guerra contra o descendente, não? Want de tekst zegt ook, de duivel ging oorlog voeren tegen de nageslachten. Dus dan moet je kijken welke dingen zijn gebeurd in de geschiedenis tegen de kerk van God. En ook te guarden mandamento de Deus die de e testemunho de Jesus. Van God bewaren en de getuigenis. Que men, het 10 mandamento tá clave para distinguir o grupo de Deus voor de inimigo. Dus ja, wat we eerder hebben gezegd, dus de 10 geboden is een van de duidelijke kenmerken dat God geeft over zijn groep. Oké, we laten ons waak. Zoals we apunten over je outro ponto, não? Que também botinho para que tu no momento que bota waak
diferencia grupo, né? Dus we gaan even kijken naar de andere punten die je ook die deze twee groepen onderscheidt. E nossa bisa promê vai na eleita Simone, te promê base. Pero agora nós vai na 3 pontos nan clave que nan tem que predicar. Oké. We gaan naar de twee duidelijke punten die deze twee kerken, die kerk van God, moet eigenlijk spreken. Uitspreken. Juist. Ja. Pastor Deus sempre tem mensagem especial para cada temporada. Maar God heeft een speciale boodschap voor elke tijdperk. Nós agora tem tempo de Noé. Weten we in de tijd van Noah? Noé está predicar para não ter de arca para não salva. Noah moest eigenlijk aan de mensen, zeg maar, een boodschap overbrengen dat ze moeten gehoorzamen, bekeren en in de ark gaan voordat het te laat is. Ela pensa na água também cai, você tem que drenta. Het gaat regenen, dus jullie moeten de ark binnen, jullie moeten bekeren. Não de nunca nos mirava ser o cai. Ze hebben gezegd, we hebben nooit regen zien vallen. Se eu tinha psiquiatra, tem ela mandei psiquiatra seguro. Als een psychiater toen was, hebben ze Noah opgenomen. Pero, que que sucede? Deus sua palavra cumpre. En wat is er gebeurd? God zijn woord is waargekomen. Dentro do tempo, Deus tem mensagem para nós in elke escutar. tijdperk heeft God een boodschap voor ons om te luisteren. Wie oren heeft, Moet horen. Ela bisa Juan Bautista que arrepentir e bautizar para você em salvação. tegen Juan Bautista? Sim, Juan Bautista. Tegen Johannes de Doper zei hij van, bekeert u. En zodat je gered kan worden. En dopen, laat jezelf dopen. E o grupo aqui também tem mensagem especial para o tempo com esse bando aqui. En deze groep heeft ook een speciale boodschap voor de tijd waar we nu in leven. Que nós vamos ver que que o papel é predicado em grupo não. Je moet kijken, je moet luisteren goed wat er wordt gepredikt in deze tijd. E nós vamos ver Revelação 14, We gaan kijken in Openbaring 14, versículo 6 e versículo 7. Revelação 14, versículo 6 e versículo 7. E nós estamos é mensagem que tu vai predicar em grupo. Então, bisa, e me amira outro ângulo tabula me de chelo que representa mensageiro, ângulo representa mensageiro. Que ne engel is tabatin, een boodschapper. Een engel is echt een boodschapper. que ne tabatin evangelho eterno. Quanto ele tem? Uno. Evangelho eterno. Ele é een holandês mesora, Okay. En ik zag een andere engel vliegen in het midden des hemels en hij had een eeuwige evangelie. Que men no dos, no tres, sino evangelho eterno. En in het Nederlands zegt het nog mooier. Eeuwige evangelie. Juist. Pastor, o evangelho eterno está incambiável. Então, também são coisas que começaram em Gênesis, assim, daquela até na Revelação. Want het eeuwige evangelie is onvervangbaar. Het was vanaf begin tot het einde. Net als de alfa en de omega. Que men bom, me sabe a week, não, ele mandamento Jesus a clave na cruz. Dus je kan niet zeggen van, nee, dat bestaat niet meer. Pastor, ainda quadra mais que eternidade Het de is aan de kruis genageld. Juist. Pastor, o evangelho está eterno. Omdat het evangelie is eeuwig. Gods woord zegt het. Para predicar na estanco da Bíblia na onda, ribatera. Om dat te verkondigen aan hen die op de aarde gezeten zijn. Onde nós da Bíblia. Op aarde? Para que mensagem está aí? Voor mij. Para nós da Bíblia, ribatera. Para como específico o Bíblia tá. E na tour, ante bem mais específico ainda. Para mira com personal eta bai. Eta bisa na tour, nação, e tribo, e lenga, e pueblo. Muito lief. Qual parte? Ik Wat weet was het er niet. Zie feliz. Ja. Gaan we te snel? Zeg het gewoon hoor. Me quero agora de text não, muito. Isso o CS, ja. quero abrir text. Ja. Pero se nos desviamos saboteria ba screen. Agrep. Sim. Que me ana trove, para nos vai back, eta bisa evangelho eterno predicar na estão que tabiba ribatera e na tur nação, na tribo, lenga e pueblo.
het eeuwige evangelie dat verkondigt die aan hen die op de aarde gezeten zijn en alle volken en stam, taal en natie. Juist. Que men, se você portar bom mensagem ainda bisa ribatera, ela vai mais específico para o meu compreender da paba mensagem tá. Dus als die stukje van op de aarde je niks spreekt, is God een stapje verder gegaan en die zei ook aan alle volken, Juist. stam, taal en natie. Je hoort, Ieder mens die op aarde leeft. je hoort a mensagem de bisa, ela bisa na voz alto, teme Deus e do glória, para sombra é hora de seu juízo a llega e adorar son contra cielo e terra la man e fuente nan de água. En het boodschap luidt, vrees God en geef hem eer, want de uur van zijn oordeel is gekomen. En aanbid hem die de hemel en de aarde en de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Juist. Ook een mensagem tá? E grupo me se predicar mensagem aqui. Deze groep van God, deze gemeente van God, moet deze boodschap nu in deze tijd verkondigen. Teme Deus. Vrees God. Que coisa teme Deus? Wat betekent vrees God? Ja, Fali. Teme Deus está cumprir com o propósito de Deus. Dus vrees God betekent van eigenlijk gehoorzamen. Gehoorzamen, juist. Ja, Essa é a maneira que nós está teme Deus door de cumprir com sua vontade. dus doe wat God zegt. Juist. E do glória door de ser com gozo sem reserva. En geef God eer. Doe het eigenlijk met heel je hart, met een blije hart. Zonder een gevoel te hebben van nee, nu niet. Ah nee, je hebt geen zin in. Nee, met volle blijdschap dat je een levende God dient. Juist. E também só tem consequência. Want er is een waarschuwing. Juist, Nee, een gevolg. Een gevolg, ja. Dankjewel. E também para sombra é hora de seu juízo a llegar. Como é que Want de tekst luidt verder. Ora die sowieso, ja. En de tijd van zijn oordeel is gekomen. Men que a o não era mais. Que men Het is nu. Niet, het is geen tijd van spelen. e onde também e adorar é contra cielo e terra, la man e fuente dan de água. En eer aanbid hem die de hemel, de aarde, de zee en de waterbronnen gemaakt. Que men eta hiba nos back na adoração. Dus deze tekst, deze boodschap brengt zijn volk terug naar de aanbidding. Que men para homem era que é outro descendente de diabo, Naia, também tem problema de adoração e abandona. Dus hier zie je al, als deze boodschap verkondigd wordt, betekent dat er eens gelijkbare boodschap ook verkondigd wordt, maar van de tegenstander. Juist, para adorar diabo Om e hem abandona. te aanbidden. Que men precisa bisa adorar é para bisa é Daarom zegt de tekst ook, daarom zegt deze boodschap ook, aanbid hem die de hemel en aarde en de waterbronnen gemaakt. é tá se verschil que tem outra adoração que não tá nesse Aanbid hem. Dat stukje al maakt een verschil, want dan weet je al, er is een ander. Juist. Que men anto Er is een andere aanbidding. juist anto wat conta específica Bíblia tá ambo master. É bisa é contra cielo e terra, la man e fuente na água. Quem atrás aqui? En hij zegt het heel duidelijk. Hij zet een kenmerk op diegene, hem die de hemel, de aarde, de zee en de waterbronnen gemaakt heeft. Dus wie heeft ze gemaakt? Nos criador. Onze enige God. Juist. Que men tá pensei nos adoração tem que vai na Deus criador e cielo e terra, la man e fuente na água. Daarom moet onze focus, onze aanbidding gaan alleen maar aan God. E para bom mira que sim, que men não bota mira nos adoração este vai e dor que tem outro mensagem tá vai rond, nós men está cuidadoso. En daarom, omdat er een andere boodschap verder wordt ook gepredikt wordt, moeten we echt heel erg
voorzichtig zijn. Si o Galatio nang, capítulo 1, versículo 8, versículo 9. Galaten, Sí, Galatio nang, capítulo 1, versículo 8 y versículo 9. Pau mira quão importante essa aqui estava aqui da bicicleta, mas que nós of outro ângulo for de cielo aan het lo a predicar na bolso evangelho contrário na esum que nós predicar na bolso que seja maldicionar. Maar ook al zouden wij of een engel uit de hemel u een evangelie verkondigen afwijkend van hetgeen wij u verkondigd hebben, die zij vervloekt. E da seguir bisa, assim na mita bolbe, maneira mi nossa bisa acaba, no versículo 9, assim na mita bolbe bisa hoor, se qualquer gente predicar na bolsa um evangelho contrário, na esum que bolsa a receber, que seja maldicionar. Gelijk wij vroeger reeds gezegd hebben, zeg ik thans nog eens. Indien iemand u een evangelie predikt, afwijkend van hetgeen gij ontvangen hebt, die zij vervloekt. Que men dos bia el advertinos, dos bia. Que men que tu evangelho ta canaron que no te son eterno. Dus er is een boodschap die rondgaat, die niet het eeuwige evangelie heeft. Anders zegt deze tekst in Galatië niet dat die vervloekt zal worden. Juist, eta bisabo eta contrário na esum que você a predicar. Het is tegenovergestelde van degene die gepredikt eigenlijk moet worden. Juist, que men fe ora evangelho eterno ta bisa essa é bisa completamente diferente. Dus op het moment dat een eeuwige evangelie A zegt, zegt de andere net het tegenovergestelde. Pastor, mas eta contrário, besenta bisa eta contrário na esum que você predicar. Het tegenovergestelde is van degene die deze volk moet prediken. Juist, que men ta pensei eta botin ko erkenne ding e maneira que eta word predicar que botin me wa que eta contrário se of não de esum eterno. Dus je moet echt gaan doorgronden het woord, zodat je kan beseffen en kan kijken wat is de tegenovergestelde wat gesproken wordt van de eeuwige evangelie. Para por reconhecer, bom, mas por sa evangelho eterno promete que tá. En om die te kunnen herkennen, moet je wel de eeuwige evangelie goed weten wat die is. Juist. Pastor, in naam van sa, oké, eta wij kaf se of no. Want daar weet je of die echt afwijkt, ja of nee. Se men cos in Juan capítulo 8 versículo 32 da bisa. Johannes, ja? Vos lo conoce verdad, e verdad lo hace vos libre. Johannes hoeveel? Juan 8 versículo 32. Ja, da bisa, vos lo conoce verdad, e verdad lo hace vos libre. En gij zult de waarheid verstaan en de waarheid zul u vrijmaken. Que men ora nos conoce verdad, no? Ou sentir uma maneira me explicar. Wanneer de waarheid kent, voel je een manier van, ja, gewoon echt vrij. Sí, pensei de comparar luz. Zeker, je voelt zo zeker. Juist. Alsof het gewoon compleet, ik kan je niet uitleggen. Je moet het gewoon echt voor jezelf ondergaan. So, ora bo compreender a Bijbel dentro do contexto. Wanneer je de Bijbel echt in zijn context begrijpt, botar é mais dulçura dentro. Krijg je meer een smaak, meer een lekkerheid om eigenlijk verder te gaan verdiepen en meer over dingen te weten. Ou seja, linha correta voor de Genesis te Revelation. De Bijbel heeft eigenlijk een rode lijn die vanaf Genesis naar Openbaring. Bom, por fix nada de outro, portanto feito. Je kan niks knippen of fixen, want het is één rode lijn. Per inimigo da purba fixe coisa de outro para seu benefício. Maar de vijand probeert wel dingen te kronkelen voor zijn eigen doelstelling. Dus agora olha tente Jesus. Want we weten nog wanneer de duivel Jezus ging verleiden. Que ele usa, mas agora assim que com ela tente Jesus. Met de tekst van de Bijbel. Quem usando de Bijbel mes provocando Jesus para cair de picar. Ja, dus de duivel gebruikt Gods woord zelf om jou te verleiden. Zo heeft hij ook met Jezus gedaan. Pero aqui Jesus avisa. Maar wat heeft Jezus gezegd? Het staat
Juist, taparaski bi. Paso etapa da sa evangelio eterno. Ja. Tapese nos men sa evangelio eterno, por enemigo bi nos reconocer. Jezus wist het eeuwige evangelie. En met die kan je de duivel ook verslaan. Door het gewoon het evangelie goed te weten. Juist. Que men pa o mira kinang e de hoop importante para nos sa evangelio, paso ting outro evangelio ta kanaron ku no te sum. Dus het is één, heel erg belangrijk om te weten wat de eeuwige evangelie is. Wat deze angel echt ons verkondigt. Want er is een andere die niet de eeuwige evangelie is. Bueno, nos mire pro meu mensaje. Dus de eerste boodschap hebben we gezien. Teme Dios y dune gloria. Dus vrees God en geef hem eer. Paso hombre hora de su juicio allega. Dat de tijd van zijn oordeel is aangekomen. Adorai sum contra cielo y terra la man y fuente de agua. Revelación 14, versículo 7. Ja, en aanbid hem die de hemel en de aarde en de zee en de waterbonnen gemaakt heeft. Dus dat is de eerste boodschap die eigenlijk deze gemeente van God hier op aarde in onze tijd moet prediken. El siguiente mensaje de Bisa. En un otro ángel, un de dos, a sigue bisando. En de tweede boodschap volgt. En een tweede engel volgde, zeggende: Ela cai, ate gran Babilonia cai. Gevallen is het grote Babylon. E son quasi ture nationen bebe die e binha die e paixão de su inmoralidade. Dat van de wijn van de hartstocht zijner hoererij al de volkeren heeft doen drinken. Holandês palavra grande. Que men? Deze dadelijk gewoon hoererij. Que pa homem aqui não. E grupo aqui não pode tapar sua realidade. Zoals je hier ziet, deze twee boodschap, deze groep kan niet de waarheid bedekken. Paso como por sa que ela cai, tá dor que bota studiando e profecia bo sa que hora ela cai. Dus hoe weet je nou dat het is gevallen? Door de profetie te bestuderen. Paso bota diz lesa e Bijbel so, arriba. Als je alleen maar de Bijbel leest, gewoon leest alsof het een leesboek is. Bono sa mes taking eta bisa ela cai. Dus je weet niet eens wat deze tekst bedoelt van. Wat is de Gran Babilonia? De grote En Babylon dat is abonada. is gevallen. Zeg je niks. Wat is de Babylon? Wie is de Babylon? Hoe pot bedoelen ze dat Juist, gevallen? juist. Pero nossa corra, Kiko nossa bisa fake e base tá, vai na lei e na testemunho. We weten toch, wat is de basis? Ga naar de wet en de getuigenis. E Kiko nossa bisa e testemunho de Jesus Cristo tá Kiko, En wat hebben we gezegd? De getuigenis van Jezus is de geest der profecia. Que men, tá pensei e gemeente, e grupo aclama men sine. Daarom deze groep, of deze gemeente van God, deze groep van God, Tá studia e profecia na die Bijbel. studeren ze hebben het gave van God Juist. de dom, die hun de profetie kunnen verstaan. En Não passou nada begrijpen. mais com nenhum outro. Niet omdat ze meer zijn dan de anderen, Dat Deus a confia, dat Deus diz de quem era do nosso dat dom. God deze groep confia. Onde bisa? Palabras salen bien mente. Steven. Steven, llega. Llega Steven. Como Nederlands. Quanto al fim também aqui. Vertrouwen, atacou, sim. Applaus voor Steven. Chill. Sim, waarom hier aqui dan? God heeft deze groep vertrouwd met deze boodschap. Passou para a cana conforme é sua vontade. Omdat deze groep loopt volgens de ja. Ik goed te kort. Volgens God zijn richtlijn. God zijn wil. Juist. Ja. Que men, não também sabe disso para mentor clavar na cruz. Ze zeggen jou niet van de 10 geboden is aan de kruis genageld. Passou para ser noutra realidade. Omdat is niet de waarheid. Que men nanta papia de discernimento como vigente não para salvação, pero para manter-nos no caminho de salvação. Ze praten over de 10 geboden als de basis, niet voor een redding, maar om ons in de reddingplan te behouden. Juist. Que men, Bambek, ora bisa ela cai, até Gran Babilônia cai. Dus als de tweede boodschap luidt, de grote Babylon is gevallen,
Nós sabemos que Babilônia está agora a torre de Babel, We weten toch, de história. Is verwarring, hè? E We na, weten toch de Torre juist, Babel? havia confusão de linguagem. Er werd een verwarring gebracht in talen. God heeft ze alle talen gegeven, waardoor ze niet meer samen konden werken. Que em Babilônia significa confusão. Babylon stelt zich voor als verwarring. E também se ela cai, até Gran Babilônia que é gran confusão cai. Dus deze tekst zegt duidelijk, de grote verwarring is gevallen. Pero se isso confusão, você está a ser personal, também é quase tur e naciona. Want de tekst zegt ook degene die alle volken. Que é confusão que tu é responsável por confusão. Dus er is iemand schuldig voor deze verwarring. E também está a ser tur naciona bebê de binha de paixão de imoralidade. En het zegt verder, waar? En het zegt verder dat zijn er, dat van de wijn, van hartog, zijn er hoererij, al de volken heeft doen drinken. E binha da sua doutrina. Dus de wijn stelt hiervoor zijn doctrijn. Que men, juist. Die leer. Zijn leer. Mas como é que é preto gosto da menor? Zijn leer. Sim. Você ora para a Bíblia, não tem gosto é qualquer tá pessoa. Ja. Oh, mas qualquer tão incrível, não vou explicar qualquer. Que meu, é som quase tudo na chão de bebê de ebinha de sua paixão e sua imoralidade. Ja. Degene die zijn wijn heeft doen drinken, dat is een hartstokhoererij. Agora nossa estudo acaba, Revelação 17. We hebben eigenlijk Openbaring 17 al bestudeerd. Nós saco temos sentar e bedragão. Oh, zijn we uitgevallen? Nee toch? Nee? Oké. Sim. Ja. Sim, que men nós saca a Revelação 17 temos sentar e bedragão. Oké. Sorry hoor. De Openbaring 17 weten we al dat er zit een vrouw op de draak. E nós sabe quem, nossa família acaba. Quem é draak, quem moet representar? En we weten ook wie deze draak zich voorstelt. Dat is de duivel. Juist. Não, dat is het sistema religião católico. Dat is het systeem Papal. Papal, ja. Essa é nossa estudo de Revelação 17, nossa mira. Ja. É muito representar, mesmo com os de Revelação 12. É povo de Deus, igreja de Deus. Oké. E isso. Nós escutando um breakmento de taia para fora, você não sabe que era de que o aqui de suceder. Ja. Oké, het gebeurt voor alles, maar we gaan door. Sim, que men, para me repetir, Revelação 12 representa quem é povo de Deus. Dus Openbaring 12, de vrouw op de maan, vertegenwoordigt het volk van God. En de vrouw op de draak representeert staat voor de gemeente onder de leiding van de Vaticaan. E nós está corda, bom claro que também tem copa de vinha e de imoralidade em dia. En we weten nog dat die vrouw een beker vol met wijn in zijn hand had. Lá ganha nós busquemos no sua aqui. Plaatje niet meer heb. Sim, é de outro apresentação. Aqui está bem não. Vamos lá, Revelação 17. Nós que forte versículo 5 bem bom. Okay. Vamos que 4, mami. 4. É da bisa. Nós vamos com o texto na sala boca Maria on. E a mulher estava da vestina púrpura escarlata e adornada com ouro, pedra preciosa e perla. E dentro sua mão estava tinha copa de ouro cheia de abominação e costan impuro de sua imoralidade. Que te bisa? En de vrouw was gehuld in purper en scharlaken en rijk versierd met goud, edelstenen en parelen. En zij had in haar hand een gouden beker vol gruwelen en de onreinheden van haar hoererij. Juist. Aqui deve ser mami abominação, abominação de costan impuro de sua imoralidade. E desse que bisa, papiando de pueblo é de diabo. En op, Ela vista versículo 5 e na sua frente estava tem números que vi mistério. E Gran Babilônia, mama de prostituta e de abominação de terra.
En op haar voorhoofd was een naam geschreven, een geheimenis. Het grote Babylon, moeder van de hoeren en van gruwelen der aarde. Meu abuelo, Ja, gruwelen. juist. Quem para o mira, quem é Gruwelijk. da papi DJ, tá pensando de como passaram, me sabe, ela cai, e Gran Babilônia cai. Se você não estuda profecia, é tá roupa difícil para compreender na quem é da bisa. Esse aí. Dus om dit tekst echt te kunnen begrijpen van wanneer de tekst zegt van de Babylon is gevallen, het is gevallen, als je de profetie niet kan bestuderen en begrijpen, dan weet je niet waarover deze tekst valt en wie deze tekst die Babylon voor zich voorstelt. Juist. Que men não sabe, door com sua revelação 17, não sabe que o sistema aqui, que nossa papi DJ acaba anterior, está funcionando rebeterá aqui. Dus omdat we die profetie al eerder hebben bestudeerd, weten we dat waarover deze tekst praat, eigenlijk al nu in onze tijd al aan het aan zijn macht is. Juist, nossa miratura é tempo na nossa estudo acaba em 1260 anos é sistema que governa. Dus we hebben al volgens de geschiedenis al gezien van 1260 jaar dat hoe deze systeem eigenlijk tot macht is gekomen en hoe hun macht hebben uitgeoefend. Quando estava a praticar inquisição, Hoe hun eigenlijk de inquisitie hebben ingebracht. não estava a queimar a Bijbel, Hoe hebben ze de Bijbel allemaal gingen verbranden. ninguém não pode estudar a Bijbel, Niemand kon de Bijbel bestuderen. que me na purba eliminar a verdade de Deus. Zo probeerden ze de waarheden van God eigenlijk te vernietigen. E injectar na mentira. En hun leugens in het volk van God eigenlijk te penetreren. Tapi esse grupo aqui não pode nada outro de predicar a mensagem não aqui para alertar e mostrar quem tem grupo e como está funcionar e que começa a se para evitar. Daarom deze groep kan niet anders prediken, omdat het is een speciale boodschap, vooral voor nu in deze tijd, wat het volk moet weten. Porque para mira que é Gran Babilônia acai, que me agora é mensagem, é evangelho eterno, me se vai predicar. En dus de grote Babylon is gevallen. Dus de echte evangelie moet gepredikt worden. E aí pessoas agora é também sabe que na Revelação 12 que ele vai em deserto para tempo e metade de tempo. En we weten ook in Openbaring dat Openbaring toch? Ja. 12. Openbaring 12 dat de vrouw gaat in de woestijn voor een tijd, tijden en een halve tijd. Vamos ao versículo 14 de Revelação 12. Openbaring 12. Ja. Que a hora dragão vai perseguir a mulher, também sabe qual representa a igreja. E também e dois alas na de águila grande hora do nana é mulher, para ebola vai no deserto, versículo 14. Ela bula vai no deserto, caminha ela guarda alimentar para tempo não imitar de tempo, voor presença de colebra. En aan de vrouw werden er 2 vleugels van de grote arend gegeven om naar de woestijn te vliegen, naar haar plaats, waar zij onderhoudend wordt buiten het gezicht van de slang, een tijd, tijden en een halve tijd. Que me bom mira, tempo tempo, nosso dia acaba, tá 1260 anos. Dus deze tijd, halve tijden en halve tijd is precies 1260 jaar. Que men, ela vai no deserto, tanto tem que o sistema que está funcionar. Terwijl deze bepaald systeem heerst of aan zijn macht uitoefent, is de gemeente van God ter bescherming naar de woestijn gebracht, tijden naar een halve tijd. Ja. Per después de tempo na metade de tempo, En na deze tijd, ja, tem que vir back para predicar evangelho eterno. moet deze volk terugkomen om de eeuwige evangelie te kunnen prediken. Tapecei para boa linha de povo de Deus. Dus zodat je de lijn van het volk van God kan krijgen, Botin que vai o que profecia para você de com ela surge, com ela chega na existência. moet je eigenlijk de profetieën bestuderen, zodat je weet hoe deze
kerk tot weer tussen volle bloei is gekomen. Juist. Predicando tur e verdad dan ku e sistema papal atirabou. Verkondig al de boodschappen die eigenlijk de Romeinse kerk naar beneden heeft gehaald. Juist. Eigenlijk weg heeft Juist. proberen weg te vegen. La besela cai, para uma hora e pueblo de Deus a bimber después de tempo metade de tempo. Dus wanneer de volk van God terug is gekomen na een tijd en een halve tijd. E mensagem eterna wordt predicado de novo. Het boodschap, het eeuwige evangelie is opnieuw begonnen. Zijn ze opnieuw begonnen met het prediken van het eeuwige evangelie. Juist. Que men, nós temos bem lá que tempo para outros irmãos te que sei. Para nós sair preciso da qua com a sur que quem estava predicado em tempo aí, que mensagem não estava tendo e para chegar para você agora, qual é uma igreja verdadeira. Então mais fácil, orbo de profecia. Dus volgende week gaan we kijken welke is deze groepering die volgens de geschiedenis is weer begonnen met het eeuwige evangelie hoe Jezus heeft achtergelaten. En dan zal je zien welke is de kerk van God nu hier op aarde. Het is heel makkelijk. Juist. De Bijbel te papier, nos te papier. En wij zeggen het niet, Gods woord zeggen. E na ons Bijbel nos chega quase na recta final. Pas naar het einde toe. Yes. Hebben jullie vragen? Typ ze even snel. Voordat we afsluiten kunnen we ze nog behandelen. Nós temos três mensagens. Nosso papo é para mim, é de dois ou é de três também. We hebben gezegd, er zijn er 3 boodschappen dat deze kerk, of deze gemeente, of deze volk van God moet prediken. Juist. É de três que é em Revelação 14, versículo 9 en de derde blijft in Openbaring 14, 9 tot 11. Eu também estou outro ângulo, de três, a seguir não visando na voz alto, se gente adorar a bestia e sua imagem e receber marca na sua frente ou na sua mão, e também o bebê de vinha de fúria de Deus, que te guarda baixar puro de komt de sua rábia. En een andere engel, een derde, volgde heen, zeggende met een luide stem, indien iemand het beest en zijn beeld aanbidt, en het merkteken op zijn voorhoofd of op zijn hand ontvangt, die zal ook drinken van de wijn van Gods gramschap, Juist. Die omgemengd is, toebereid in de beker van zijn toorn. En hij zal gepijnigd worden met vuur en zwavel ten aanschouwing van de heilige engelen en van het lam. Zie. En het rook van hun pijniging stijgt op in alle eeuwigheden. En zij hebben geen rust, dag en nacht, die het beest en zijn beeld aanbidden. En al wie het merkteken van zijn naam ontvangt. Epa, tem coque. Que men, per e cosmos não lá tem marca. Tem marca de bestia aqui, de sistema aqui. En de tweede boodschap luidt en vertelt ons, er is een teken. Er is een teken van een beest. Juist. E tem consequência marana que Deus não te esconde. Er is een volg. Deus está amor. En God is liefde. Eta laga sub verdade eterno atrás para nós estudar sabe compreender sua vontade. Hij laat zijn eeuwige evangelie achter zodat we die kunnen volgen en begrijpen. Ela prepara e candela para diabo e su angel lang hij heeft het vuur voorbereid voor de duivel en zijn engelen. No para mim diabo. Niet voor de mensheid. Pero se nós que escolhe para a banda de inimigo nós tem escolha livre. Maar als wij hebben een eigen wil, dus een free will, een vrije wil om te kunnen kiezen. En als je kiest om aan de kant van de duivel te vallen, natuurlijk val je ook in Juist, de correcto. Antor lobo bebe de fúria de Deus. Quer dizer, que experiência coi. En je zal ook drinken van de beker van de toorn van God. Kuta baixar puro de komt de surabia. Que a medida que nós temos experiência assim, pero a Deus não viste aqui para nós obedecer para medo. En God zegt dit niet aan ons om eigenlijk angst te krijgen, om hem te dienen in angst, nee. Pero Deus não tem maneira, certo, que na hora que me contract, não pode letra chiqui. God is niet net als de personen die een contract maken en met de kleine letters eronder. Ando net letra chiqui, maar dat bom, pero eta passava fastball. En juist de kleine letters, ja, let je verder niet op, maar dat is de letter die je gaat hangen.
Deus não é, Deus está se tu coisa claro e logo tem que nos compreender que tem coisa consequência. Maar God vertelde precies hoe de einde zal zijn. Dus God vertelde precies, als je voor deze weg kiest, wat je zal krijgen. En als je voor die weg kiest, wat je klaar staat. Que men tem marca. Dus, nogmaals, er is een teken. Awo kiko ta marca. Wat is een teken? Marca, se eu busco na definição dicionário, vou mira aqui não. Marca Als je de definitie van een merk of een teken zoekt, é objeto, qualidade, evento cuja presença, a ocorrência, te indicar a presença, provavelmente, a ocorrência de outra coisa. Que é outro mais simples, bisa. Agora, uma copy-paste de dicionário da bisa. Essa é uma palavra que deve estar. Pelo que da bisa aqui não, a marca é simplesmente outro coisa para señal, para bisa algo outro. Como exemplo, da bisa aqui não, flor está queda donar como señal de afecção. Se é marca, señal. Ora, para donar flor. Want je hebt het, ja, een teken of een signaal is, net als een bloem, is een teken van waardering. Juist. Ja, iets goeds. Juist. Juist. Símbolo of een marca está identificar een companhia of organisatie. Een teken van een symbool. Een teken kan ook een symbool zijn van een organisatie of een business. Juist. Of een zaak. Se for een envelope que dembo postbus. Wanneer je een envelop in een brievenbus krijgt, je ziet Promete como tu até señal. belasting. Aqui na UTS, não sai essa aqui da telefone, a coleta corrente. Que me esse señal te mostrava quem a mandei carta aqui para. Voor Nederlanders die blauwe enveloppen. Goed zo weg. Que men, esse é uma marca. Agora tem três coisas importantes que nós rondar para nós querer sair de mente para esse man. Oké, er is nog iets. Tem três regras não básico com marca mestre. Er is 3 belangrijke zeg je dat? Regels. 3 regels die een merk, ja, hier heb je over SEO, Marca moet hebben. Ja. Ito bisa, é serviço, é number de persona of a companhia of organisação. Het teken of een merk, het merk, zegt iets over de naam van de persoon of de organisatie. É serviço, sua posição of sua status. Het moet aangeven wat is zijn positie of zijn status. E seu território que está dentro. En als derde zegt hij ook iets over zijn territorium, over zijn, zeg je dat, zijn plek, waar hij te vinden is. Que men, marca por marca, mas tem 3 pontos aqui. Ja, een merk moet deze 3 punten hebben. Lá nós que Florin de Corsol, que nós estava antes, para nos ilustrar isso aqui. We kijken even de gulden van vroeger, wat we vroeger hadden, om even dit te kunnen illustreren. Ito bisa, Beatrix, koningin der Nederlanden. Florin zegt Beatrix, koningin der Nederlanden. Dat is de naam. Zijn nummer is Beatrix. Dus zijn naam is Beatrix. Zijn status de koningin. Zijn status is, zij is een koningin. Zijn territorium der Nederlanden. En zijn plek of zijn territorium is in Nederland, der Nederlanden. Pabo mira, essa aqui tá CEO, mira, tá paradinho nos Florin. Dit is een merk. E ora by back, botam mira, botam busca CEO de Deus, para nós sata, se é diabo tem CEO, so wata kiko te CEO de Deus santo. Dus als de duivel een teken heeft, dan moeten we kijken wat is het teken van God. E nós também agora Éxodo 20, versículo 8, versículo 11, pero nós vai especificamente versículo 11. We gaan even naar Exodo 20. Nós vai especificamente versículo 11 agora que para nós chegar preciso na esse, tá pensando que não? Passou mais de 6 dias, Senhora trachelo na inteira e la man e tudo o que tem não. E a sossegar e de 7 dias. Peste a Senhora bendicionar dia de sábado e a santifique. Gedenk de Sabbatdag, dat gij die heilig. 6 dagen zult gij arbeiden en al uw werk doen. Maar de 7e dag is de Sabbat van de Heer, uw God. Dan zult gij geen werk doen. Gij, noch uw zoon, noch uw dochter, noch uw dienstknecht, noch uw dienstmacht,
noch uw vee, noch uw vreemdeling die in uw steden woont. 11. Want in 6 dagen heeft de Heere de hemel en de aarde gemaakt, de zee en al wat daarin is. En hij rustte op de 7e dag. Daarom zegende de Heer de Sabbatdag en heiligde die. En oh ja, dat was het. Ok, Jesus, aqui está dizendo. Passou mais de 6 dias, quem atrás, quem? Senhor, seu título? 11. Want in 6 dagen heeft de Heer de hemel en de aarde gemaakt. De Heer, het is Holandês, que men Senhor, que men de Heer. het is o título. Dat is, Agora vamos buscar de seu. dat is de naam, de titel. Het is atrás, chelo na terra, Dat is een territorium. Of nee, het is criador, de creador. que men la cria. Hij heeft, God heeft de hemel en de aarde gemaakt. Isso território la man Hij e is- tudo que tem na. Hij is de schepper. En ja, Que men, bandi Pietro obe, Senhor, seu título, want in 6 dagen heeft de Heer ela traha, tom criador, de hemel en de aarde. Dat is de schepper. isso território tá chelo na terra la man e tudo que tem na. En zijn positie is het territorium, Mhm. de zee en al wat erin is. Que men pa omira que nan, den é sábado, Deus abuta su seu. Dus op de Sabbat heeft God zijn zegel gezet. Que men pa reconhecer o pueblo de Deus, botinho vai wa que quem qua tawar de sábado. Dus om de teken van God te herkennen, moet je gaan kijken wie de Sabbat heeft. Só te sábado em Ezequiel 20:12. Want het zeg je in Ezekiel 20:12. Também do nome sábado nan como sinal entre a mim e nan para nan por saco a mim tá Senhor quem te tá santificando. Dan moet ik het even lezen. Quem pa bomira, o sábado é sello de Deus vivo, é Deus criador de céu e terra la man e tudo lo que tem den nan. Ezekiel 20:12 zegt, ook gaf ik hun mijn Sabbat als een teken tussen mij en hen, opdat zij zouden weten dat ik de Heere hun heilig. Juist. Que men pa omira é Als sábado. een teken. Juist. Ja. É sábado um sinal tá que men tá marca, é marca de Deus. Dus het Sabbat is het teken van tussen God en zijn volk. Que men esse tá é marca de Deus. Dus als Sabbat de teken is van God, Que diabo também é assim? wat gaat de duivel doen? 1 + 1 is 2. 1 + 1 is 2. É também encontra marca ori para quitar a adoração voor Deus e bem de. Ja, de duivel zoekt ook een teken. Die kan niet buiten blijven natuurlijk. En die zoekt even ook een andere teken om de aanbidding tot hem te kunnen krijgen. Voor hem te kunnen. Juist. Bom. Nós chega nos tempo. Is het te begrijpen ook? Deze 3 boodschappen. Dus de kerk van God hier op aarde, nu in deze tijdperk, moet deze 3 boodschappen kunnen verkondigen. 1. Pali? Nós vai aqui para nós botar. Kunnen we het weer opschermen? Só que nós botar riba scherm. Vai eu. Sim. Que men 1. é prometa. Eeuwige evangelie. Hè? Teme Deus e done gloria. Vrees God en geef hem alleen eer. Para sobre hora de su juicio llega Omdat de tijd van zijn oordeel is gekomen. e adorar sun contra cielo e terra la man e fuente na diabo. En aanbidt alleen maar hij, hem die de hemel en de aarde heeft gemaakt. E de dos Zee, tá, waterbronnen. ela cai, até Gran Babilônia cai. En de tweede is, het is gevallen. Het is gevallen, de grote Babylon is gevallen. Juist. Que mesmo se predicar contra o sistema que está a cambia a lei de Deus. Dus deze kerk moet prediken tegen het systeem die de regels van God, de wetten van God heeft veranderd. E de três está, se ende adorar a bestia e sua imagem e receber marca na sua frente of na sua mão, En de derde boodschap is, al degenen die het teken van het beest aanneemt op zijn rechterhand of op zijn voorhoofd, locar consequência não que tem parado em versículo na. is een volg. Toch? Nee, Locar consequência. consequenties die gevolg. Sim, gevolg mesmo. Ze moeten de gevolg dragen van hun eigen keuze. Que men, nossa mira que o diabo tem marca. Dus we hebben gezien, de duivel heeft een teken. Nós começar voor de Gênesis 3 mirando acaba esse minha de diabo, esse minha de Deus. We zijn begonnen naar Genesis 3, naar de staat van de duivel en de staat van God.
Que wat Amerika nang, e tu marca hoor passeia suen en na banden nang. En nu zie je dat de duivel heeft een teken en God heeft zijn Juist. Que men, esse aí tem mensagem, três boodschappen, na importante, e pueblo de Deus, men te predicar dentro tempo aqui. En dat is een hele 3 boodschappen die de kerk van God in onze tijd moet prediken. Ok, tem pergunta? Zijn er vragen? Ik zie niks. Typen. Vragen. Voordat we afsluiten. Pero outros irmãos também tem mais profundidade den e marca aqui. Que outros irmãos nós começar a marca, nossa touch base e marca não tem mais deep. E nós também mas esse timeline para nos ver qual tá e pueblo de Deus qual surge e para bom estudando profecia para usar quem tá e igreja e pueblo de Deus dentro tempo aqui. Ok, agora se tem pergunta, pode lá atrás, nós estamos aqui depois e nós estamos contestar essa aqui. Agora nós vai terminar com a palavra de oração. Oké. Als er vragen zijn, kunnen jullie ze alsnog even opschrijven en we zullen ze beantwoorden. We gaan even afsluiten in gebed. Teresa, Tata Deus, danke por maneira que por a trazer mensagem a tarde e noite para o pueblo. E Tata Deus, permitir, Senhor, tudo o que nós escuta, porque é de nossa mente, não, Senhor. Assim, Senhor, nós por praticar tudo o que nós ensinamos a tarde. Queda conosco o resto de momento aqui, e o resto de sábado com a queda, e permitir que nós por ter a dulçura e a santificação de sábado. Tá com cada televidente que escuta nós, na qual parte do mundo que não importa, e permitir, Senhor, que esse meio agora plantar por ganhar lugar para desenvolver e crescer. Queda com nós ricamente mencionar nós aqui não, nós por queda trazer mensagem aqui, Senhor, e de tempo aí que você mira que está difícil. Tá com nós grandemente, nós oração e membros são dignos, as aberturas aqui não, de nome de Jesus Cristo, nosso Senhor. Amen. Geen vragen? Nee, was duidelijk. Oké. Nou, dan tot volgende week.